Hallo, hallo. Ja, yay. Hallo, goedenavond allemaal en welkom bij alweer de vierde Pim de Kuijer lezing. Mijn naam is Sarah Sluimer. Het kan zijn dat er nog wat laatkomers binnenkomen, maar dat is helemaal niet erg. Ik loop even naar voren. Wat is het fijn dat er zo ontzettend veel mensen zijn. Echt geweldig. Vierde keer op rij, helemaal uitverkocht. Dus toch echt heel mooi. Goed, de Pim de Kuijer Stichting. Ik neem aan dat heel veel mensen hier ook wel weten wat de Pim de Kuijer Stichting is. Laat ik daar eens mee beginnen. Wie is hier een vriend van de Pim de Kuijer Stichting? Ah, het is toch heel veel nieuw volk. Dat is eigenlijk heel mooi. Ja. En wie is hier een vriend van Masha? Kijk. Ja. Nou goed, 4 jaar geleden is de Pim de Kuijer Stichting eigenlijk natuurlijk met een vreselijke reden opgericht. Pim was een heel jonge, geweldige denker, een activist en een inspirator voor heel veel mensen. En hij is helaas overleden bij het MH17-ongeluk. Pim was ook iemand die heel vaak in de balie was. Ik werkte in de balie in die tijd en ik herinner me hem echt eigenlijk het meest als iemand die ik of vanuit de zaal een soort glunderend zag kijken naar een spreker op het podium. En af en toe heeft hij ook zelf hier gesproken, wat hij dan nou, met ontzettend veel verve en plezier deed. Dus vanavond moeten we ons misschien maar een beetje voorstellen dat we ergens dat mooie rode hoofdje tussen ons zien zitten. Ik weet zeker, we zijn allemaal heel erg blij dat we dit nu voor de vierde keer doen. Dat eigenlijk iets wat Pim heel belangrijk had gevonden, namelijk nieuwe talenten, nieuwe inspirerende mensen een podium geven. Dat is gelukt en dat mensen dat ook heel graag willen zien. Daarom zitten jullie hier ook allemaal. Eventjes, want we gaan deze avond toch ook een beetje met z'n allen doen. Wel zo gezellig, dacht ik. Dus er gaat heel wat ruimte komen voor vragen uit de zaal. We hebben vanavond Masha Neus. En die is eigenlijk een grote Surinaamse nieuwe strijdster. En ik wil het niet enger voor je maken dan het is, hoor. Hier zit ze, de heldin. De oprichter van de nieuwe politieke partij Strij. Die gaat straks voor ons spreken. Oh, ik zie dat u ook kan twitteren. Waarom zou u eigenlijk, toch? Laten we het gewoon gezellig om. Nee, als u wilt twitteren, moet u dat vooral doen. Wat we ook gaan doen is de Pim de Kuijer penning uitreiken. Dat gebeurt ook ieder jaar. Dat is aan het einde van het programma. En dat is altijd aan iemand die ook inspirerend is. Een voorbeeld voor velen en die een fijn schouderklopje verdient. Maar allereerst, ik wil toch iets van jullie weten voordat we overgaan naar Masha. Meneer, mag ik u vragen? Of ja, mag ik u vragen? Waarom bent u vanavond gekomen? Nou, op de eerste plaats voor Masha. En daarnaast ben ik ontzettend benieuwd naar haar ideeën voor verdere ontwikkeling. En het uit het diepdal halen van Suriname. Daar ben ik ontzettend naar geïnteresseerd. Oké. Okay. Oh, dit is beter trouwens. Hij was een beetje zacht. Ja. En meneer, waarom bent u gekomen? Allereerst omdat ik een ex-collega ben van Pim. En ook vanwege het onderwerp wat me aan het hart gaat. De Surinaamse politieke werkelijkheid. En wat is uw band met Suriname? Belangstelling. Gewoon belangstelling, ja. Oké. Okay. Goed, ik ga het na nog één iemand vragen. We kunnen natuurlijk niet de hele zaal. Ik wil een vrouw. Als er alleen maar mannen zitten, ja. Dames. Ja, mevrouw. Waarom bent u hier? Ik dacht, oh ja, ja. Ja, mijn ouders zijn allebei geboren in Suriname. Ik ben hier in Nederland geboren, dus ik heb Surinaamse roots. Daar ben ik ook heel trots op. Ja, via D66 ken ik Pim de Kuijer lezing, dus ik ga ook bijna ieder jaar naar de lezing. Dus ik vond het ook wel heel leuk dat ze deze spreker hebben uitgenodigd. Ik volg haar ook al een tijdje. Dus, Ja, en hoe volg je haar? Gewoon via kranten, internet? Of wat? Ja, dus via de media. Ja. Oké, goed. Nou jongens, ik denk eigenlijk dat we gewoon door moeten naar de lezing. Vinden we dat ook allemaal? Ja, toch? Ja, laten we het gewoon doen. Ben je er klaar voor? Ze is er hartstikke klaar voor. Hier is ze. Zullen we er heel hard applaus geven? Masha Neus. Hoor je Lima? Oh, dat is fijn.
Ik ben helemaal ontroerd. Ik heb heel veel vrienden hier, familie, mensen die ik niet ken, die vandaag hier zijn gekomen. Bij deze allereerst, thank you. Ik waardeer het enorm dat jullie willen komen luisteren. Ik ben hier uitgenodigd door de Pim de Kuijer Stichting, in het bijzonder door Maarten. Ze hebben me gevraagd van ja, we zien in jou een wereldverbeteraar. En ik had zoiets van, ik heb helemaal nog niks gedaan. Waarom willen jullie mij uitnodigen? Ik probeer iets, maar ik heb nog niets gedaan. En hij heeft mij heel erg gerustgesteld en gezegd van, we zien potentie in jou en je probeert tenminste. Dus zodoende heb ik uiteindelijk gezegd van, oké, weet je wat, is goed. Ik sta er. En het verhaal, het doel was eigenlijk, volgens de stichting, dat ik mijn eigen persoonlijke verhaal moest vertellen aan jullie. Iets wat ik ook heel moeilijk vond, omdat ik altijd van mening ben dat het niet gaat om de persoon. De persoon is eigenlijk irrelevant. Maar recentelijk had iemand me gezegd dat de boodschapper net zo belangrijk is als de boodschap. Omdat je een boodschap niet aanneemt van iemand die je niet kan vertrouwen. Of een boodschapper die je niet kan vertrouwen. Dus ze gaan eigenlijk een beetje hand in hand. Goedenavond, dames en heren. Ik ben Maisha Neus, 31 jaar. Ik studeer business management. Ik zit in mijn laatste jaar. Mijn thesis gaat over het automatiseren van de bankwet in Suriname. Ik denk dat het voor jullie allemaal heel vreemd is, omdat jullie bankwet al lang geautomatiseerd is. Maar we zijn nog niet zo ver. Maar langzaam maar zeker komen we daar. We zijn ook nog heel jong, natuurlijk. Ik ben geboren uit een Surinaamse vader, Edmund Neus, en een Nederlandse moeder, Hilde van der Putten. Ze komen beide uit arbeidersfamilies, hardwerkende gezinnen die zichzelf hebben opgewerkt. Hey familie van der Putten. Die zijn hier vandaag. En hey familie Nicoop. Die zijn hier ook vandaag. Familie Nicoop Neus, inderdaad, die zijn hier ook vandaag. Dank jullie wel. Ik ben geboren in Eindhoven. Kort na mijn geboorte zijn we naar Tanzania gegaan. De reden waarom is omdat mijn ouders daar al woonden. Mijn moeder was rhesus negatief en ze had malaria toen ze in verwachting was van mij. En dat maakte dat ik een te vroeg geboren baby ben. Ik ben met 7 maanden ter wereld gekomen. Kort na mijn geboorte zijn we teruggegaan naar Tanzania. Ik kan me persoonlijk daar niet veel van herinneren, los van de foto's en verhalen. Maar naar het schijnt was ik blijkbaar degene met de beste ogen. Ik zag altijd de giraffes en de olifanten. En ik sprak ook geweldig Swahili, iets wat ik nu niet meer doe, helaas. Belangrijke lessen uit die tijd zijn, denk ik, toen mijn ouders de klim wilden maken op de Kilimanjaro. Ik denk dat iedereen hier wel weet wat dat is. Het is een berg in Tanzania. We kennen allemaal wel de Lion King, die berg. En en mijn vader had een collega, hij heette Urasa. En toen ze de berg wouden beklimmen, vlak voor de berg was er een dorpje. En de oma van Urasa die zei toen tegen mijn vader van, onze excuses voor de slavernij. Als wij hadden geweten wat er zou gebeuren met de mensen en de impact ervan, hadden we anders gehandeld. En dat heeft heel veel invloed gehad op mijn vader, omdat er nooit iemand op zo'n manier ooit excuses heeft geboden, van die kant uit. En dan wil ik niet, ik wil het natuurlijk nuanceren, want de slavernij in Afrika is heel anders dan de transatlantische slavernij, maar het is altijd, denk ik wel, erkenning is belangrijk. Weet je, en het feit dat ze dat toen zo aan hem zei, dat is hem voor de rest van zijn leven bijgebleven. Daarnaast zijn er, ik ben altijd geleid door vrouwen. Ook omdat mijn Surinaamse opa op een jonge leeftijd stierf. Maar mijn Surinaamse oma was een hele belangrijke factor in mijn leven. Haar naam was Elfriede Hardloper, getrouwd Neus, later gescheiden. Zij was mijn tweede moeder. En zij heeft mij heel veel opgevangen. Ze heeft me ook heel veel gebokt, hoor. Heel veel. Je weet hoe het gaat, Surinaamse oma's. Ze stressen je dood.
Ik denk dat je het nooit goed doet, maar goed. En een van de belangrijkste dingen die ik van haar heb geleerd, want ik had op een gegeven moment heel veel, weet, mensen praten zichzelf heel veel dingen aan. Van ik ben niet goed genoeg, ik kan dit niet, ik kan dat niet. En ze zei, mijn kind, luister, het maakt niet uit wat je wil worden in de maatschappij. Of het stratenmaker is, of het arts is, of het ingenieur is, het maakt niet uit. Mijn oma had 7 kinderen. Ze had er eigenlijk 11 gehad, maar door omstandigheden is dat niet zo gegaan. Maar ze had 7 kinderen en die liepen van alles, helemaal uiteen. En ze hield van allemaal evenveel. En ze heeft me toen ook geleerd dat het niet uitmaakt wat iemand doet of wordt. We zijn allemaal nodig. We zijn allemaal belangrijk. En we hebben allemaal een rol. Niet iedereen kan een arts zijn, want dan hadden we geen straten. Niet iedereen kan een leerkracht zijn, want dan hadden we geen ingenieurs. Snap je? Dus niemand is meer of minder dan de ander. En dat is wel een les die ik van haar voornamelijk heb meegekregen. En dan hadden we ook mijn omi, Johanna van de Putten-Smit. Een prachtige vrouw. Ik hield echt van haar. En je moet het ook in context begrijpen met mijn Surinaamse oma. Mijn Surinaamse oma zag ik altijd. Dus zij was ook een medeopvoeder. Vooral met zoveel kleinkinderen, kinderen, grootgezinnen. Dus ze schreeuwde de hele dag. En mijn Surinaamse oma, mijn Nederlandse oma, die zag ik 1 keer in de 2-3 jaar als we op vakantie gingen naar Nederland. Of als hun op vakantie kwamen naar Suriname. En zij was heel liefdevol, heel warm. Ik was haar eerste kleinkind. Ik mocht altijd een mening hebben. Weet je? En het deed me ook ontzettend veel pijn toen omi stierf, omdat zij was eigenlijk de eerste. Het contrast tussen Suriname en Nederland is Nederlanders in hun familiecontext zijn ze heel warm, heel liefdevol, knuffelig. Ze kunnen zeggen ik hou van je. Bijvoorbeeld als ik mijn vader zeg van papa ik hou van je, dan kreeg ik een knuffel, of nee, ik nam een knuffel en dan kreeg ik die schouderklap zo van oké, is goed kind. Weet je, dus het tonen van affectie en liefde is heel anders in Suriname. In Suriname is het van, we houden van je. Jij moet weten dat we van je houden, maar verder wordt het niet op zo'n manier geuit. En dat heb ik wel heel erg gevonden bij mijn Nederlandse familie. Toen ik 3,5 was ongeveer, gingen we naar Suriname. Ik heb daar mijn hele leven doorgebracht. Ik ben op de lagere school daar geweest. Mijn moeder was leerkracht. Mijn vader was elektrotechnisch ingenieur. Op een gegeven moment ging ik ook naar de Atheneum. Ik heb een broertje. Dat was ook een moeilijk ding, want mijn broertje heeft ADHD. En in Suriname is daar niet zoveel over bekend. Er waren geen medicatie, er was geen begeleiding. Dus mijn moeder zocht heel veel een middenweg. En dat is niet altijd even makkelijk geweest voor haar. Vooral omdat je in een maatschappij leeft waar mensen het niet kennen. En dus denken van, hij is verwend, hij is dit, hij is dat. Weet je, omdat ze het niet kunnen plaatsen. En zij heeft dat heel moeilijk gehad toen. Ik heb het ook heel moeilijk gehad toen. Met mijn broertje. Inmiddels niet meer, we zijn oud nu. Ja, ik ben 31. Ik heb al grijze draden tegenwoordig. Ik wil het niet, maar helaas. Integriteit. Ik heb dat geleerd van mijn vader. Mijn vader werkte als OD, onder directeur van Telesuur. En hij wou vaak niet meegaan met de stroming, met de tjoekoe-systeem. Met van, hey, doe gewoon maar, kijk de andere kant op en doe het maar niet. En het is best zelf zo ver gekomen een paar keer dat hij nog net niet werd ontslagen of werd weggewerkt. En dan was er altijd wel weer een situatie die hem beschermde. Maar hij heeft het heel moeilijk gehad. En ik kon het in mijn jeugd niet begrijpen, want hij was vaak weg. Hij was een van de weinige onderdirecteuren die daadwerkelijk ook naar de centrales ging als er wat misging. En toen ik later ook een vakantiebaantje kreeg bij dat bedrijf. En toen mensen met mij spraken, oh, jij bent de dochter van Neus. Ja, je vader, hij kwam naar de centrales, hij was er voor ons, weet je. En dan leer je echt van, hé, hij deed goed. Ik begreep het niet als kind en ik had echt zoiets van, waarom is mijn vader nooit thuis?
Maar het werd gewaardeerd door andere mensen. Naast mijn vader had je ook nog mijn oom Hugo. Hij was agent. En ik weet niet hoeveel jullie weten over het politieapparaat in Suriname, maar meestal wordt er niet heel veel goeds over verteld. Maar over mijn oom Hugo was het altijd wel van, hij was een grote man, 2 meter, zo'n hand. En dan zeiden mensen van, hij kon me klappen, maar hij was niet om te kopen, weet je. Dus dat is iets wat ik van jongs af aan van verschillende figuren in mijn familie heb meegekregen. Ook in mijn Nederlandse familie, mijn oom Willy, oom Erwin. Ze komen ook uit hetzelfde arbeidersgezin. Ze hebben zichzelf ook opgewerkt, ook altijd zich ingezet voor hun gezin, voor hun kinderen. Op een eerlijke en oprechte manier. Dus ik heb dat van jongs af aan van verschillende invloeden meegekregen. En dat wil niet zeggen dat ik hier voor jullie sta vandaag als zogenaamd een perfect persoon. Lord knows. Echt niet. Maar het is wel belangrijk. En het tekent je wel. Op een gegeven moment, na de lagere school, ging ik op de middelbare school. Het Atheneum heb ik gedaan. En ik weet nog dat ik ontzettend boos was op mijn ouders. Omdat ik dus uit dat arbeidersgezin kwam in Suriname. Geen van mijn familie was stabiel. Mijn vader was eigenlijk de eerste op dat moment in dat gezin die naar de universiteit was gegaan. Dus die een beetje zonder de rest te kleineren of zo, maar die een beetje het oversteeg. En, dus, en ik begrijp het ook wel. Je wil het beste voor je kinderen, dus je zet ze op een goede school. Maar het was een school waar ik niet kon aarden. Het was alleen maar een beetje elitaire kinderen. Kinderen die alles konden krijgen wat ze wouden. En ik wou al die dingen ook. En dan wanneer wij op vakantie gingen, dan ging mijn moeder. Zij zei van ja, we gaan naar de markt. We gaan naar de uitverkoop of we gaan naar de HEMA. En ik zeg, mam, waarom? Zegt ja, als die de goot in springt, spring je erachteraan. En als kind begreep je dat niet helemaal, want er was helemaal geen goot. Je wil gewoon een nieuwe slipper. Maar uiteindelijk op latere leeftijd denk ik van inderdaad, je hebt gelijk. Maar dat wou ik toen niet toegeven natuurlijk. Zoals ieder mens hier heb ik ook mijn problemen gekend. Mijn ouders zijn nu bijna 50 jaar bij elkaar. En dat is ook niet zonder slag of stoot gegaan. Ieder huwelijk of iedere relatie die zo lang standhoudt, heeft problemen. En ook een deel van die problemen hebben natuurlijk invloed op diens kinderen. Daarnaast had ik dan ook die band, die turbulente band met mijn ADHD-broertje. Dus op een gegeven moment, toen de kans kwam, ben ik naar Nederland gekomen. Het was een week voor ik 20 werd. Ik was helemaal excited. Ik dacht, yes, nieuwe omgeving, geen drama meer, alles nieuw. En ik kwam hier en ik weet nog, ik liep door het Centraal Station. Ik weet niet of jullie het ooit op de manier hebben ervaren zoals ik het heb ervaren. Want je moet het ook een beetje in context plaatsen. Suriname is een land, 7 maal groter dan Nederland, maar de gemeenschap is maar 540.000 mensen. Dat is denk ik een gemiddeld dorp hier. En ik kwam op Centraal Station. Een beetje. En ik kwam in Centraal Station in die grote gang, want ze hebben het nu helemaal verbouwd, dus ik kan jullie niet uitleggen hoe het was toen. Maar het was in die grote gang. En ik liep daar zo en het was spitsuur. En ik stond op een gegeven moment stil. En al die mensen liepen langs me heen. En ik dacht bij mezelf, als ik nu hier op de grond ga zitten, niemand spankt. Niemand kijkt naar je. Iedereen heeft zoiets van, ik moet naar werk. Ik moet naar huis. Ik heb honger. Ik ben moe. Ze lopen gewoon langs je heen. Je raakt hun schouder. Niemand kijkt terug of zegt sorry. Niks gewoon. Het was gewoon... En ik dacht, wauw. Ik ben vrij. Ja, ik ben vrij. Maar het was ook heel raar. Want ik weet nog, voordat het verbouwd was daar zo. Ik dacht helemaal, ik was sexy. Maar niet heus. En ik had een paar laarzen gekocht, maar het was helemaal glad. Dus ik liep zo.
En op een gegeven moment gleed ik uit. Voor een stoplicht. Ging op mijn bek. En niemand stopte om me op te rapen. Iedereen was van, ja, nee, leuk, jammer, maar ik moet naar werk. En toen realiseerde ik me ook van, hey, deze anonimiteit, deze vrijheid, het is fijn op een bepaald niveau. Maar het is ook niet zoals het moet zijn. Ik heb iets meegemaakt in Nederland. Ik weet niet of het mijn eigen schuld was of dat het kwam door omstandigheden of wat dan ook. Maar toen ik net in Nederland was, had ik een relatie met een jongen. En ik zocht mijn heil daar, denk ik. En uiteindelijk werd het een vervelende relatie. Een relatie van iemand die je sloeg, die je isoleerde, die je klein maakte, die je blauwe plekken gaf. Dat was ook een van de redenen waarom ik was naar Nederland gekomen om geneeskunde te studeren. Ik ben 3 keer uitgeloot. In de tussentijd deed ik biomedische wetenschappen. Maar op een gegeven moment ging ik ook niet meer naar school door blauwe plekken, schaamte. Surinaamse mensen worden toch wel opgevoed met een bepaalde trots. Een bepaalde, het komt wel goed, ik kan het redden. In mijn eentje. Mentaliteit. En toen dat gebeurde, wist ik niet zo goed meer wat ik met mezelf aan moest. Een vriendin van me, ze zit vandaag in de zaal. Zij was een van de enigen die het wist, naast mijn neefje in Nederland. Want ik durfde niemand anders erover te vertellen. En ik weet nog dat ze met me sprak. En zij is eigenlijk ook de reden geweest waarom ik, toen ik tot een einde kwam, er daadwerkelijk afstand van kon nemen. Omdat ze tegen me zei van, haar neef of iemand, ik weet niet meer wie, hoe dat is gegaan. Maar iemand zei tegen haar, 9 van de 10 vrouwen die in een abusive relationship zitten, of die blijven erin omdat ze het gewend zijn, omdat ze niet meer beter weten of wat dan ook. En ze zei dat toen tegen me. En ik had echt zoiets van, ik ga je bewijzen dat dat niet zo is. Het ging niet zo 1, 2, 3 natuurlijk. In de tussentijd, nadat het uit was gegaan, had mijn moeder gezegd, meisje, kom naar Suriname, Mickey Edibolo, doe gewoon even rustig, het komt goed. Maar dat was een grote fout, omdat ik niet bepaalde dingen van Nederland niet kende of niet wist. Dus ik ging naar Suriname op vakantie. Ik dacht van oké, en dan kom ik terug en dan gaat mijn leven gewoon weer verder. Wel, ik kwam terug. Ik had inmiddels een huisje gekregen in Noord-NDSM-terrein in een van die containers. Ik ben zo trots, iedere keer in Suriname zeg ik, heb in een container gewoond. Jullie weten niks. En ik kwam daar en ik had allerlei brieven en ik wist niet waar het over ging. En ik had plotseling een schuld van €20.000. En ik wist niet wat ik moest doen. Ik was naast dat ik damaged was door geweld, had ik dan ook nu een schuld. En ik heb het geprobeerd te combineren. Maar het ging op een gegeven moment niet meer. En ik raakte in een soort van cirkel van destructief gedrag. En ik heb het toch wel ergens goed gedaan, want ik heb de school verlaten toen. Ik heb een tweede baan erbij genomen. En I worked my butt off. Want ik dacht zoiets van, weet je, oké. Als de staat zegt dat ik heb dingen, die dingen zijn op mijn naam. Dus ik moet het oplossen. Ook al heb ik die schulden niet gemaakt, dan gaan we dat doen ook. Aanpakken. Maar het heeft heel veel invloed op me gehad. En heel veel pijn gedaan, omdat dingen gebeuren soms die je niet wil, maar waar je wel verantwoordelijkheid voor moet nemen op een of andere manier. En ik weet nog dat het heel lang heeft geduurd voordat ik mijn ouders heb verteld. Heel lang heeft geduurd voordat ik mijn familie heb verteld. Een deel van ze zit hier vandaag en ze wisten het ook niet. Maar dat is ook weer dat trotse Surinaamse, weet je. We kunnen het zelf oplossen. We hebben geen mensen nodig. Het komt goed. En toen heb ik ook geleerd dat dat niet is wat het is. We hebben altijd mensen nodig. We hebben altijd elkaar nodig. En mijn mama, mijn tweede mama, heeft me ook een tijdje in huis genomen. Heeft ook heel veel met me gesproken.
En was er ook altijd van me. Ieder mijn familie. Weet je, maar je moet jezelf wel kunnen openstellen. Om te zeggen van, hé, dit is het probleem. Hoe kunnen jullie me helpen? Maar als je trots, ego, schaamte, voornamelijk schaamte, maakt dat je heel veel dingen niet kan zeggen. En als ik nu terugkijk naar, ik ben nu wat ouder, wat grijzer, wat wijzer. Als ik nu terugkijk naar toen, 10 jaar geleden, had ik gezegd, meisje, maak je kaak open. Zeg gewoon wat het is, zodat mensen je kunnen helpen. Uiteindelijk is dat opgelost. Ik heb het opgelost met de hulp van mijn familie, steun van mijn vrienden, hard werken natuurlijk. Eindelijk alle schulden kunnen oplossen. En toen dacht ik van, oké, Maisha, je bent veel te slim om niets te hebben gedaan met je leven. Om geen diploma te hebben, alleen om de situaties die je hebt ervaren. Dus dacht ik, oké, dat ga ik doen. Dus ik ging een beetje online browsen. Ik dacht, oké. Toen zag ik een studie technische informatica. En een andere die mijn vader had gedaan was elektrotechniek. Die studie van technische informatica was een beetje dichterbij, omdat ik al werkte natuurlijk om rond te komen en nog de laatste dingen te betalen. Dus ik heb daar toen voor gekozen. Uiteindelijk was ik eerlijk genoeg met mijn ouders. Het heeft lang geduurd. Ik denk dat heel veel jongeren of jonge mensen hier daarover wel kunnen mee praten. Van, het is niet dat je wil liegen tegen je ouders, maar je wil goed doen. Je wil presteren, je wil ze trots maken. En dat gaat niet altijd gepaard met, mama, ik heb problemen. Wat ga je doen om me te helpen? Sommige problemen moet je alleen oplossen. Maar toen ik er eenmaal had verteld en ze het hadden geaccepteerd, dat duurde ook even, zei mijn moeder van mij, zei, luister, je hebt altijd terug willen komen naar Suriname. Er zijn nu tegenwoordig allerlei opleidingen hier. Kom terug naar Suriname. Dus ik was toen op vakantie daar. Ik had georiënteerd. En ik vond de school waar ik nu nog steeds zit. En ook binnen een half jaar was ik weg. No disrespect to Nederland, maar zelfkennis is belangrijk. En ik ben iemand die sociale controle nodig heeft. Ik ben iemand die mensen nodig heeft. Want hoe dan ook, het verschil tussen Suriname en Nederland is denk ik naar mij inziens wel. De maatschappij hier is ontzettend groot. En hier worden kinderen vanaf hun 18e van, je wordt onafhankelijk, je gaat op jezelf, je gaat studeren. De meeste mensen die ik ken, die gingen dan misschien 1 keer in de maand naar hun familie of wat dan ook, weet je. En ik heb toch wel die structuur nodig van, hey, gaat het nog goed? Ben je er nog bij? Lukt het allemaal? En dat had ik hier niet. En dat miste ik ergens ook wel. Dus het was een soort van blessing and a curse, want ik heb mezelf ook leren kennen. Want zelfkennis is ook heel belangrijk. Fast forward to Suriname. Ik heb op een gegeven moment, kwam ik terug in Suriname, kreeg ik een baan. Die baan ging failliet. Ik wilde geen baan, een jobhopper zijn, maar het liep zo. Dat bedrijf ging failliet. Ik ging toen bij een ander bedrijf. Die directeur probeerde seks met me te hebben. Dat lukte ook weer niet, dus ging weg. En toen kwam ik bij een Chinese multinational. Een dame toevallig. En zij zag iets in mij. En ze zei van, ik wil heel graag dat je bij ons komt werken. Als account manager. En ze zei, oké, is goed. Ik deed het. Ik werd toen, kreeg steeds meer verantwoordelijkheden. Op een gegeven moment moest ik de zaken gaan trekken in Guyana, ons buurland, en in Suriname. Op het sales gebied. En toen in 2016, nou eigenlijk 2015, kwamen de verkiezingen. Werd de huidige president, de huidige regering kwam weer aan het beleid. En toen ging het allemaal langzaam maar zeker mis. Wij zagen het eerder aankomen, maar daar moet je bepaalde ogen voor hebben en bepaalde inzicht voor hebben
En ook over nadenken. En als je dat niet inziet, dan lukt het niet. En op een gegeven moment zei hij, ja mensen, we moeten de buikriemen strakker trekken. En vanaf toen ging het mis. Helemaal mis. Crisis op crisis. Van 2,8 plotseling een devaluatie en nu zijn we op 7,6 voor de dollar. Voor de euro is het bijna 9,6. Dus 1 op 10. Dus moet je bedenken, 100 euro is bijna 1000 SRD. En dat voelen we natuurlijk allemaal. En ik heb toen meegelopen, in 2015 november is de alombekende Curtis Hofwijks met zijn bordje weg met Bouten gaan zitten op het plein. We hadden allemaal toen zoiets van, wie is dat? Zoals normaal is. Maar we hebben hem gevolgd. In 2016 heb ik met hem meegelopen, een paar acties. En de laatste actie was november 2016. En toen was de opkomst zo laag dat de teleurstelling erin zat. Waar op een gegeven moment zoiets van, waarom strijden wij voor mensen die niet willen strijden voor zichzelf? Of omdat ze er niet in geloven. Of omdat ze het niet zien. Ik wist niet wat het was. Maar iedereen was teleurgesteld. Mijn vader was nog helemaal boos. Hij zei van, ik ben er klaar mee en ik kom nooit meer op straat. Ik zeg, pa, je moet niet zo zijn. Maar goed. Toen, in de tussentijd, werd het alleen maar erger. En ik weet nog, ik stuurde berichtjes naar Curtis van, kom, we gaan op het plein zitten. We kopen een kratje bier, desnoods twee stoelen en we gaan daar zitten. Like, come on, jij zat er al met je bordje weg met Bouten. Het moet niet moeilijk zijn. Maar ik denk dat, ook omdat hij er wat langer in zat, dat de teleurstelling wat zwaarder was, waardoor hij het niet kon. En eigenlijk achteraf gezien hoe ik er nu in zit, dan denk ik ook dat, want ik heb het vaker, wanneer kom je weer op straat? Zeg, wanneer ga jij op straat? Denk ik dat hij dat ook had. Dus toen ik geen gehoor van hem kreeg en het allemaal maar slechter werd, in Frans-Guyana ontstaande protesten, om verschillende redenen, vergelijkbare redenen, maar verschillende redenen. Met protesten in Venezuela, ook om verschillende redenen. De nutsvoorzieningen gingen omhoog, brandstofprijs ging omhoog, criminaliteit stijgde, het ging allemaal mis. En ik was toen in Guyana voor werk en ik baalde. Ik zat in een café met een wijntje en ik dacht, weet je, we gaan het gewoon. Nee, ik had een post gemaakt op Facebook. En je weet hoe Facebook is, ze hype je op voor niks. Dus ik had een post gemaakt. En iedereen was van, ja, als je gaat, dan gaan we ook. En het kan niet meer zo langer. En helemaal opgehyped. Als ik hun moest geloven, dan waren er 10.000 mensen daar. Maar ik dacht, weet je wat, we gaan het proberen. Dus ik heb een event aangemaakt. Ik zag dat 1.000 mensen erop reageerden. En ik dacht, als een fractie ervan komt, dan zijn we ergens. Die maandag was ik helemaal zenuwachtig, zoals ik dat ben vandaag, zoals ik dat ben nu voor jullie. Helemaal bang, maar goed. En ik was om 10 uur al daar. Ik had protest uitgeroepen voor 12 uur 's middags en ik was om 10 uur al daar. Ik weet nog wat mijn neefje, want hij was met me, ik weet nog, maar waarom doe je dit? Waarom ga je niet gewoon om 12 uur? Ik zeg, nee, maar mensen moeten zien dat we er zijn en ze moeten niet bang zijn om weg te lopen, maar we moeten er zijn. Ik wist niet, het is als een sollicitatiegesprek, van, je moet ruim op tijd zijn. Mensen moeten je serieus nemen. Dus ik was daar al om 10 uur. Ik ben ook doodverbrand die dag. Ik was zo rood als een tomaat, niet normaal. En toen op een gegeven moment kwamen mensen. En toen was ik even stil, want toen dacht ik van, hey, ik ben niet gek. Ik ben niet alleen. Ik ben niet de enige die er zo over denkt. Er zijn blijkbaar meerdere mensen die er zo over denken. En dat was eigenlijk het begin van dit alles. Het is nu 2 dagen geleden, precies 1 jaar geleden. En ik realiseerde me ook, ik sprak vandaag toevallig met een paar vriendinnen over dit alles. Ook mensen die mij voorheen kennen. Hoe alles kan veranderen in zo'n korte tijd. Hoe je van een gezellige, leuke, 1-2 keer per jaar op vakantie, YOLO persoon kan naar plastic. Nee, ik moet letten op wat ik zeg. Ik moet letten op wat ik aantrek. Ik moet letten op waar ik ga. Ik moet proberen politiek correct te zijn. En allemaal moeilijk. En op een gegeven moment
had toen de vakbeweging een protest uitgeroepen. Ik heb ze ondersteund. Het werd helemaal massaal. Ik denk dat jullie hier daar wat ook wat over mee hebben gekregen. En toen de vakbeweging eigenlijk werd opgeroepen door de regering van kom voor een gesprek, hebben ze ons eigenlijk in de steek gelaten. En toen was het oké, wat gaan we nu doen? En toen viel eigenlijk alles langzaam maar zeker weer in elkaar. En ik ben iemand die niet moe is. Ik ben ook niet iemand die me laat teleurstellen door bepaalde omstandigheden. Als bepaalde groeperingen niet door willen gaan of niet het af willen maken, nou, dan gaan we er maar zelf voor. Dus ik heb op een gegeven moment ook alleen gestaan daar voor kindertehuizen, omdat ze geen subsidie meer kregen. En omdat ik wel vond van kijk, we hebben 40 kindertehuizen in Suriname. Het betreft een hele grote groep. Het betreft een onschuldige groep. Ze hebben subsidie nodig. Dus als ik niet voor ze sta of als iemand niet voor ze staat, dan wat doen we als samenleving? Want kinderen zijn de toekomst van morgen. Niemand was het daarmee eens. Iedereen vond het symptoombestrijding en wat dan ook. Dus ze hebben mij in de steek gelaten en ik stond er alleen. Maar ik heb geen spijt. Want kinderen zijn nog steeds het voor mij in ieder geval. Daarna heeft de oppositie of de oppositionele partijen hebben toen een, wat ik nog steeds noem, een family cookout. Maar dat mag ik niet zeggen. Ze hebben een manifestatie georganiseerd met bands en sprekers en eten en allemaal moeilijk. Ze waren daar uiteindelijk volgens mij tot 12 uur 's avonds. Maar goed. En ik had toen ingezien dat de politiek niet de oplossing was. Omdat ik had daarvoor eigenlijk nooit de ambitie om de politiek in te gaan. Misschien wel een gedachte ooit van ja, wat wij allemaal zouden willen doen voor Suriname. Maar niet van echt, oké, ik ga me aansluiten, ik ga hiervoor werken, dit is mijn droom. Maar wanneer je ziet dat de mensen waar je eigenlijk op moet rekenen, niet doen waar je denkt dat je, waar je op kan rekenen, dat ze echt daadwerkelijk een standpunt nemen en zeggen van tot hier en niet verder. Dat wil zeggen dat je het zelf moet doen. En dat was eigenlijk het begin van de moeilijkste strijd van mijn leven ooit. Want ik wou het helemaal niet zelf doen. Ik wou het überhaupt helemaal niet doen. Ik wil gewoon rustig op iemand stemmen die het doet. Maar goed, heel veel gepraat, heel veel nagedacht. En uiteindelijk heb ik iemand leren kennen. Anand Bihari. Het was mijn mentor een hele lange tijd. En die pompte mij vol zelfvertrouwen, vol kennis over economie, over politiek, over zelfvertrouwen, van alles en nog wat. En hij liet me eigenlijk gaandeweg geloven dat we het misschien wel konden als jonge mensen, als jonge partij. En toen in augustus sprak ik met de mensen die ik eigenlijk heel organisch ben tegengekomen via de protestmanifestatie. Mijn medestrijders, Gulshan Alibux, Priscilla Dausa, Kwang Yingsheng en Samuel Yabini. Ik heb met ze gesproken en zij waren al van tak, we got you, we gaan ervoor. Ze hebben het toegedaan, zo gezegd, zo gedaan. Heel veel moeite gehad naar haar huishoudelijk reglement opstellen, statuten opstellen, laten lezen aan andere mensen. Oh nee, wijzigen dit, wijzigen dat, maanden bezig, heel gehaal en getrek, helemaal vermoeiend, god. En toen was ik op een gegeven moment ook weer zo, oké, laat maar, ik heb geen zin meer, het is helemaal vermoeiend. En toen in december, op een gegeven moment, ik weet niet waar dat vandaan kwam, toen kreeg ik een dip. Oh ja, ik weet al waar het vandaan kwam. Het was de zoveelste maatschappelijke organisatie waarmee ik had gesproken om te zeggen van, hey, kom, we gaan samen. En die weer had gezegd, nee, ik wil niet. Ik wil niet met jou samenwerken. En toen kreeg ik een tip en dacht ik van, ja, niemand wil met me samenwerken. What the fuck? Blijkbaar ben ik niet de leider, hè? En toen kreeg ik een dip. Een heel december. En toen heb ik tegen mijn team gezegd, jongens, geef me even de tijd. Ik moet hier echt over nadenken of we dit wel hard gaan maken of we dit wel echt gaan doen.
En ze zeiden ook eens goed. Ze gunden me die tijd. En ik dacht in my mind, in de tussentijd, dat ze gewoon verder zouden gaan met al het organisatorische en planmatige en wat dan ook. En langzaam maar zeker vielen ze stuk voor stuk weg. En toen dacht ik, fuck. Sorry, mag niet schelden. En toen sprak ik met ze, toen raakte ik me bewust van mijn rol. En blijkbaar was mijn rol voor hun in dit, dat ik die bron van energie was die hun de kracht gaf om door te gaan. Zodra ik twijfelde en in een soort van depressie zakte, was meteen iedereen van ja, ik ben klaar met die Tori. En wanneer ik ben van oké, people, let's go, is iedereen ook van oké, let's go. Dus dat is blijkbaar mijn rol. Zij voeden van mijn energie. En ik ook van die van hun. Want ik merk gelijk wanneer een van ze down is of zich niet gecommitteerd voelt of twijfels heeft. En wanneer ik weer even zo moet optillen, om het zo te zeggen. Dat is mijn rol in dit alles. Ik moet hun optillen. En hun moeten voeden van mij, zodat hun ding, hun aandeel hierin kunnen vullen. Want dat is het. Mensen denken, het gaat om mij, of het is neus, of wat dan ook. Het is een heel persoonlijk ding, zogenaamd. Maar dat is het niet. We hebben allemaal een rol hierin. Het is niet neus. Het is ons allemaal. Iedereen die gelooft in een beter Suriname, die gelooft in verandering, die gelooft in gelijkheid, in integriteit, in gewoon een goed leven voor ons allemaal. En geven en nemen, niet alleen nemen. Want dat is waar de wereld nu eigenlijk een beetje naartoe gaat. Social media, nemen en egoïsme, individualisme. Maar dat is niet waar het leven om gaat. Alle dingen die jullie nu hier vandaag hebben verworven, nemen jullie niet mee wanneer jullie sterven. Geen van ze. Niet eens een sjaal om je nek, meneer Stuart. Weet je, dus ik neem niemand kwalijk, want ik was ook daar. Ik keek ook naar MTV Cribs en ik wou ook een X6 en ook alle die luxes en mooie dingen, maar dat is niet waar het om gaat. Mensen doen goed wanneer ze elkaar helpen, wanneer ze er voor elkaar zijn, wanneer ze betrokken zijn, wanneer ze elkaar optillen. Wanneer jij faalt, moet ik jou optillen. En wanneer ik faal, moet jij mij optillen. Het is geven en nemen. Dat is waar het leven om gaat. En een keer zei iemand tegen me van ja, iedere generatie doet beter dan de vorige. En ik zeg, beter is subjectief. Want toen we nog holbewoners waren, no disrespect. En we leefden in stamverband en we hadden gewoon dorpjes en de mannen gingen jagen en de vrouwen gingen planten en we zorgden voor onze kinderen en dat was het. Maar dan hadden we ieder ons rol en iedereen deed voor elkaar. Nu, met de moderne tijd, we leven een samenleving, maar is het nog wel een samenleving? Want ik heb ook in Nederland gewoond. En er is ook een deel reden waarom ik weg ben gegaan in Nederland. Omdat de system hier, het is too much. Hier, voor mijn gevoel, je leeft om te werken. Het is nog net niet een straf. Ja, nee, sorry. Ik zal maar om 7 uur uit huis gaan om 8 uur thuis te komen en je ziet je kinderen bijna niet. Maar goed, het is eigenlijk een misdaadstraf. Maar goed. Weet je, dus, maar ik wil Nederland niet downen, want ik heb ontzettend veel geleerd van Nederland. Ook gewoon hoe het anders kan in Suriname. Ik zeg altijd, ieder land heeft zijn pros en zijn cons. En in Nederland mag het wat relaxter en in Suriname wordt het wat strakker. Zo, een beetje. En wat vriendelijker natuurlijk. Tegen elkaar. Nee, maar ik denk dat mensen terug moeten gaan en moeten gaan beseffen waar het leven om gaat. En kijk, ik ben nu 31. Ik wist dit alles ook niet toen ik 20 was hoor. Sorry. Ik dacht dat ik de wijsheid in pacht had en dat ik zo alwetend was en ik was all that, maar nee. Misschien moeten we dat ook aan onze 20-jarige jongeren hier vertellen. Elaine, ben je er? Ja, je weet niet alles. Ik hou van je, maar je weet niet alles. Dat is mijn nichtje. Ik mag zo tegen haar praten.
Nee, maar... Snappen jullie me? Of praat ik tegen mezelf? Ben ik de enige die hier weer in mijn soort kumbaya-wereld aan het vertieven is? Nee, maar ik wil gewoon... Vorig jaar heeft de minister van Buitenlandse Zaken van Nederland gezegd dat hij de band tussen Suriname en Nederland wil herstellen. Ja, want er is op dit moment geen ambassadeur in Suriname welkom. En ergens terecht. No disrespect. Ik had vandaag toevallig een lunch met de Pim de Keur Stichting. En we hebben gesproken over twee onderwerpen. Voornamelijk, de eerste was excuses voor het koloniaal verleden. Ik ga daar eens over uitweiden. Daar is blijkbaar geen politiek draagvlak voor. En de kans dat Nederland het doet is minimaal. Omdat excuses meestal ook gepaard gaat met reparaties en allerlei dingen. Ik zei toen van kijk, ik ben niet op zoek naar reparaties. En ik praat nu echt voor alle Surinamers die in de zaal zijn. Ik praat namens mezelf, niet namens jullie. Don't blame me, please. Maar ik ben niet iemand die op zoek is naar geld. Of handje openhouden van hey, Nederland moet ons nog een paar miljard geven of zo. Helemaal niet. Maar ik denk wel dat erkenning een heel groot ding is. Als Nederland zou erkennen wat haar aandeel is in het koloniaal verleden, dan zouden we een groot stuk verder zijn. Ik weet dat, ik volg het niet volledig, dus hou me ten goede, maar ik weet dat er nu zware issues gaande zijn over bijvoorbeeld Zwarte Piet. En wat dat allemaal inhoudt. En ik zeg, als Nederlanders... Van jongs af aan. Bijvoorbeeld, ik ben een Surinaams vrouw. Ik ben in Suriname op school geweest. Ik heb uitgebreid geschiedenis gehad over het koloniaal verleden. Uitgebreid geschiedenis gehad over Nederland. Ik denk dat ik misschien meer weet over Nederland dan jullie, de gemiddelde Nederlander, weet over Suriname. Dus als het omgekeerd was, dan geloof ik oprecht dat Nederlanders, als ze het zouden weten, als ze het zouden kennen, dat ze zouden kunnen begrijpen waar die gevoelens van de mensen hier, de allochtonen hier, vandaan zouden komen. Weet je, het is gewoon leuk om een hoofdstukje te krijgen in je leven over het koloniaal verleden of over wat dan ook. Maar het is bij lange na niet genoeg. En die mensen zitten met de wrok. En jullie, omdat jullie niet weten, begrijpen het niet, snap ik ook. Dus ik neem jullie niet eens kwalijk. Dus daarom zeg ik, de staat heeft hier een beetje vinger in de pak, maar goed. Dus dat is een van de dingen. Maar goed, ze zeggen excuses is niet de optie blijkbaar. Of misschien nu nog niet. Misschien in de toekomst. Ik hoop het wel. Niet met rectificatie, maar wel met erkenning. Een stukje erkenning. Want voor ons is Nederland de moeder. Nederland heeft ons gecreëerd. Los van natuurlijk de inheemse gemeenschap die er al 15.000 jaar was. Big up de Ingi. Maar de staat Suriname zoals we het nu kennen is voornamelijk gecreëerd door Nederland. En het zou wel mooi zijn als Nederland zou zeggen van jongens, sorry. That's it. Maar de kans dat dat gebeurt is blijkbaar klein. Tweede punt was het openstellen van de dossiers. Daar was blijkbaar wel meer aanhang voor. Ik neem aan dat de meeste mensen hier wel weten dat Nederland dossiers van de jaren 80 heeft vastgelegd. Dat naar mijn inziens is niet juist. Ik kan misschien begrijpen dat mensen... Kijk, ik zeg het zo. Iedereen die toen betrokken was, in ieder geval van Nederland, wordt van mijn kant niet aangeklaagd. Daar mag Nederland mee delen. Maar we as a people, Suriname, onze regering heeft er geen baat bij om de dossiers open te stellen. Ze gaan het ook niet doen. Ze vragen het ook niet. Maar wij verdienen de waarheid wel. Weet je, en als dat betekent dat Nederland een stapje terug moet doen om te erkennen dat ze misschien daadwerkelijk bemoeienis hadden in die tijd. Iets wat wij eigenlijk al weten. In zoverre, als wij dat Surinamers noemen, publieksgeheim. We weten allemaal dat Nederlanders de huidige president heeft gefinancierd. Dat hij een Nederlander was, dat er bemoeienis was. Dat is publieksgeheim. Maar die erkenning zou de macht van de huidige regering een heel stuk doen dalen. Omdat deze regering ook melkt op het vijandsbeeld dat is Nederland.
De witte man in de korte broek die ons probeert kapot te maken. Ja, nee, je lacht om John, maar het is zo. Je weet het. Men denkt dat ik een spion ben van Politiek Den Haag. Nee, dus ik denk... Ik heb die haat tegen Nederland niet. Ik heb een Nederlandse moeder, ik heb een Nederlandse familie. Maar ik zou het wel fijn vinden... We hebben 350.000 mensen in Nederland van Surinaamse komaf. En er zijn een hele grote groep ook in Suriname. En dan niet eens etniciteit gebonden, want we hebben ook blanke Creolen, maar dan ook met de Nederlandse nationaliteit in Suriname. We gaan hoe dan ook op een lange termijn met elkaar verbonden blijven. Dan zou ik liever zeggen van laten we het op een gelijkwaardige, eerlijke manier doen. Als partners. En niet meer als een stief klein kindje waar je niet meer mee wil praten of niet meer mee wil dealen. Want dat kan gewoon niet. En om dat te doen, denk ik persoonlijk, omdat Nederland onze moeder is, dat het ook mooi zou zijn als we een stap in die goede richting zouden plaatsen. En zo van, weet je wat, oké, we hebben in een aantal gebieden gefaald. Jullie zoeken naar eerlijkheid, ook om te genezen van jullie wonden. Hier, alsjeblieft. Weet je, en dan ga je niet voor 60 jaar bepaalde stukken vastleggen. Dat is geen eerlijkheid, dat is geen gelijkwaardigheid, dat is geen transparantie en dat is geen openbaarheid van bestuur. Dus in die zin denk ik dat, los van dat Suriname nog heel veel te leren heeft, Nederland ook nog wat te leren heeft. En mijn doel is, als half Surinaams, half Nederlands, ik hoop dat wij... de kloof tussen Nederland en Suriname kunnen overbruggen, kunnen verkleinen. Ik wil heel graag een samenwerking, een partnership, een vriendschappelijke natie en ook gewoon de haat en nijd tussen Surinaamse Surinamers en Surinaamse Nederlanders eindelijk tot een eind maken. We hebben al te veel slechte dingen gaande in de wereld. Als we kijken wereldwijd, Amerika, Midden-Oosten, hier in Nederland zijn er ook issues. We hebben al te veel drama. Het wordt tijd gewoon om te focussen op positieve energie. Samenstaan. Niet te kijken naar etniciteit. Niet te kijken naar kleur. Niet de nadruk te leggen op het verleden. Maar het wel te erkennen. Het te herstellen. Maar gezamenlijk hand in hand te kijken naar de toekomst. Want de toekomst is namelijk van ons allemaal. En het betreft ons allemaal. En dat is niet kleurgebonden. Dat is mensgebonden. En uiteindelijk zijn we allemaal mens. En ik hoop dat ik jullie niet heb verveeld. Ik ben klaar, doei. Van tevoren de hele tijd van... ik weet niet hoe lang ik ga praten. Ik wou ook huilen buiten. Ja. Maar je hebt eigenlijk natuurlijk al gewoon heel ontzettend veel verteld. Ik heb nog wel een paar vragen en ik denk dat de zaal dat ook nog wel heeft. Mm-hmm. Eigenlijk, je hebt je leven doorgelopen. Je bent ook gestopt bij waar je nu staat. En wat ik eigenlijk nog wel van jou wil weten... is je geeft een soort boodschap van hoop aan het einde. Toch wel, die heb jij ook echt. Ja. Jij denkt dat het... Ik ben positief ingesteld. Mensen zeggen vaker van ja, je bent niet realistisch en dit en dat. Maar mensen moeten hoop hebben. We moeten positief blijven. Want als we constant blijven focussen op het negatieve, dan komen we ook nergens. Nee. En heb jij op dit moment, zeg maar, je bent bezig met die oprichting van de partij. Je hebt verteld over al het papierwerk en zo. Ben jij een intuïtief leider? Of heb je nu al een 6-jaren plan, bij wijze van spreken? Nee, I go with the flow. Ja? Dus... Ik kijk natuurlijk wel vooruit en ik heb wel dingen die ik wil bereiken, bijvoorbeeld in de komende paar jaar en zo.
Maar over lange termijn plannen, daar heb ik echt hulp mee nodig. Ik ben op dit moment wel echt iemand van, als het goed voelt, dan doe ik het. En toevallig, sinds dat heeft het afgelopen jaar wel uitgewezen, wat ik voel en doe, dat werkt goed voor me. Ja. Dus ik werk daar niet van af. Maar in een long term visie, daar zou ik wel begeleiding in nodig hebben, ja. Ja, en zoek je die ook op dit zeker, moment? Zeker, zeker. Ja. Ja, alle hulp die mensen willen bieden, grijpen we aan. Sowieso, ja. Ja. En eigenlijk uit jouw hele verhaal blijkt een beetje bijna alsof je leider tegen wil en dank bent. Het is dat andere mensen vragen het van je. Inmiddels is het een positie die je graag inneemt. Maar het is wel iets wat je is overkomen. Heb je zelf een idee waarom jij het bent? Je vertelde aan het begin, niet iedereen kan leraar zijn, niet iedereen kan ingenieur worden, niet iedereen kan leider worden. Jij bent dat wel geworden. Waarom jij? Ik vind nog steeds niet dat ik de leider ben. Wie is dan de leider? The people will decide. Ik geef dat mensen... Dat zeggen echte leiders, hè? Goede leiders zeggen dat. Ja, nee. Ik geef mensen de ruimte om zelf te kiezen. Kijk, ik kan me voorstellen dat je niet bij het eerste gesprek zegt van ik loop achter haar aan. Weet je, ik geef mensen de ruimte om me te leren kennen, naar me te luisteren. En als de mensen er zelf voor kiezen van hey, wij hebben vertrouwen in haar en wij willen haar, dan zullen ze dat kenbaar maken. Maar dat doen ze. Natuurlijk niet iedereen, maar het gebeurt wel. Wat je zegt is dat mensen naar jou kijken en zeggen, wanneer gaan we het doen? Jij mag het aangeven. Ja, ja, dat wel. Dus je bent dat. Ja, so much responsibility. Zoveel druk, god. Ja, maar het is ook fijn, toch? Fijn is een ander woord. Nee, je bent verantwoordelijk voor mensen. En je moet dingen goed doen. Je moet 1000 keer over dingen nadenken. Ja. Dus fijn is een groot woord, maar... Het maakt je klein. Ik voel me nederig. Ik voel me dankbaar dat mensen überhaupt naar me luisteren. Willen luisteren. Dat ze mijn mening belangrijk vinden. Dat maakt me humble. Hoe is het voor jou om dit verhaal... Ik neem aan dat je voor het eerst eigenlijk in Nederland op een podium... dit verhaal zo vertelt. Zo ja, op deze manier wel. Was dat belangrijk voor je? Of is dat belangrijk voor je? Dat Nederlanders dit ook echt horen? Ja, ja, zeker wel. Om twee redenen. 1, we hebben hulp nodig. Ja. Van diaspora, maar ook van mensen die zich betrokken voelen met Suriname. Welke hulp heb je nodig? Financieel, plannen, ideeën, praktische hands-on kader. Ja, wij willen een Suriname creëren waarbij sowieso de diaspora zegt van hey, we kunnen naar huis gaan. Maar daarnaast zijn er ook heel veel Nederlanders, want ik heb ook heel veel stagiaires gekend in mijn tijd, die gewoon een band hebben gecreëerd met Suriname, die het een mooi land vinden, weet je. Niet alleen stagiaires ook, maar gewoon andere Nederlanders. Er zijn mensen die liefde hebben voor het land, weet je. En dat we hun op een bepaalde manier kunnen benaderen en bereiken van, hey, help us. We need help. Ja, en de tweede, je zei er zijn twee dingen. Ja, dus dat waren die twee, de diaspora, okay, maar ja. Ook de mensen die niet... een familiaire band hebben met ja. Suriname. Is het jouw ambitie om de nieuwe president van Suriname te worden? Nee. Heb je enig idee wie dat dan wel zou moeten doen? Nee. Nee. Wij in Stree... Nu op dit moment... Of laat me zo zeggen. Gewoon even in perspectief te plaatsen. Want ik ga niet over de hele organisatie praten. Maar de 5 oprichters... zijn eigenlijk maar 2 die zich verkiesbaar gaan stellen. Okay. Dat zegt al heel wat. Ja. Het gaat ons niet om macht, het gaat ons niet om een functie. We hebben zoiets van, als de mensen ons daadwerkelijk kiezen voor een bepaalde functie, dan gaan we daar gehoor aan geven, weet je? Want we willen die verantwoordelijkheid voor hun dragen. Maar ik wil niet zeggen van, ja, stem op mij! En dan wil niemand me. Dat slaat nergens op. Dus, maar zijn er wel, ik neem aan dat er mensen zijn die dat juist van jou willen. Die dat aan jou vragen. Want stel je verkiesbaar. Weet je wel, word echt inderdaad... Ze willen sowieso dat ik herrie ga schoppen in de DNA, ja. Ja, ja. Maar ik weet niet of ze al ready zijn voor een vrouw als president. En nota bene een jonge vrouw als president. Waarom niet? Nee, het kan. Het kan Macron effect. Wie weet, met jullie hulp. Het kan. Alles kan. Ja. Alles kan. Ja. Maar is dat niet iets, want eigenlijk wat je vertelt is, jij rolt hier zo langzaam in, hè? Mm-hmm. Eerst dacht je van, ik ga er eens een keer iets over zeggen. Ik ga eens een keer op een plein zitten. En vervolgens, weet je wel. Dus misschien zou het zo kunnen dat we over 2 jaar met je
jou praten en dat je dan wel ontzettend verkiesbaar bent en dat je wel gewoon zegt, ja, ik ga de volgende maar je moet één ding niet vergeten. Eén ding waarom mensen zich zo aangetrokken voelden tot mijn protestacties of onze protestacties was omdat ik nooit heb gesproken. Ja. Ik heb altijd het volk de ruimte gegeven om zijn misgenoegen te uiten. Ja. En dat is het allerbelangrijkste, want het volk wil gehoord worden. Ja. We willen niet staan en luisteren naar mannetjes van 50 en 60 jaar die dezelfde verhalen gaan herhalen. Ja. Ze willen hun verhaal doen. Ja. En dat was eigenlijk, denk ik, wat hun aansprak tot mij. Ik was daar niet om hun te vertellen hoe het moest. Ja, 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 of wat ik voor ze kon doen, of wat dan ook. Ik had mis van, oké, jij hebt wat te zeggen. Jongen, ga de pick-up staan en spuw je gauw. Ja, ja, ja. En hoe zit het op dit moment met de populariteit van Boutersen? Ik las ergens dat hij op 19% zit. Dat het eigenlijk... Ja, ligt eraan. De laatste IDES-peiling was 16%. 16% van ongeveer 60% van het kiezersveld. Ja, en merk je ook dat jouw nieuwe beweging, dat je groeit, dat er steeds meer mensen zijn, dat je wordt aangesproken op straat, weet je wel, wat je zelf zegt, het is natuurlijk niet een enorme gemeenschap. Dus hoe snel gaat dat? Ik praat moeilijk over groei. Kijk, we zijn nu bezig met het inzamelen van handtekenen, omdat dat nodig is. Je moet een ledenlijst presenteren bij het onafhankelijk kiesbureau. We hebben inmiddels al een mooi aantal opgehaald. Onze doelstelling is eigenlijk binnen 4 maanden het totaalbedrag. Want je moet minimaal 1% van het kiezersvolk kunnen presenteren van de mensen die achter je staan. Dus ik geloof dat we dat in die 4 maanden wel kunnen halen. Maar ik ben heel moeilijk en heel voorzichtig met, ja, die mensen staan achter me en ik heb een achterban van zoveel. Dat wil je juist niet, omdat dat een beetje de ouderwetse tactiek is misschien. Het is ouderwets, maar het is ook, de politiek is fikkel. En je kan helemaal praten. Ja. Iedereen kan achter je staan en in stemhokjes stemmen ze heel anders. Dus we gaan zien. Ja. Heb je Boutersen wel eens ontmoet? Nee. Zou je hem willen ontmoeten? Wat zou je hem willen zeggen als je hem zou spreken? Nee, waarom moet ik hem ontmoeten? Nee. Nou ja, goed, misschien wil je hem gewoon iets vertellen. Wat zou je tegen hem willen zeggen? Nee. Nee? Nee, we have nothing to say to each other. No. Oké. Okay. Zijn er mensen in de zaal die iets willen vragen? Ja, ik zie daar een hand. Oh, is het een eenvoudige vraag. Kom nou toe. Kun je iets meer vertellen over je beweging, over waar je organisatie staat? Dat interesseert me. Wat bedoelt u echt precies? Iets specifieker? Nou ja, kijk, ik heb heel veel over jouw persoon gehoord. Over jou, maar je zegt dat een kleine groep mensen is die centraal drijvend is. Uh-huh. Maar hoe ziet de organisatie, hoe ziet het grotere verband eruit? Hoe jullie gezamenlijk werken? Hoe ziet de partijstructuur eruit? Ja, wij zo spreken. Ja. Papa, we zijn nog niet eens een partij. Daarom, waar staan jullie? Kijk, je moet het zo zien. We willen heel veel doen. We willen uitbreiden. We willen onze alle 10 districten verkiesbaar stellen. Dus we gaan ook uit moeten breiden. We willen ook een lijst alvast met 51 kandidaten voor DNA. 980 voor de districtsraad en de resortsraad. Al die mensen willen klaarstomen. Maar op dit moment gaat het nog heel moeilijk, omdat we nog niet een partij zijn. Dus we zijn ook heel voorzichtig in onze bewegingen, omdat we niet achteraf willen horen dat we ons profileren als partij en dat dat dan een reden is voor hun om het af te keuren. Mm. Dus we doen nu eigenlijk nog niks. Je moet gewoon nu zien van, we zijn met z'n vijven en wij werken ons kapot. En wanneer we officieel de oprichtingsakte hebben mogen ontvangen van oké, blam, jullie zijn nu een partij, dan gaan we massaal vertakken. Maar we zijn nu wel al in gesprek natuurlijk met verschillende groeperingen, verschillende mensen. Maar we kunnen ze nog geen functie of titel of wat dan ook geven, omdat we het nog niet zijn. Oké, nog een vraag? Ten eerste wil ik je heel erg bedanken. Ik ben enorm geïnspireerd door je verhaal. Jee, ik heb iets goed gedaan vandaag. Nee, je hebt absoluut iets goed gedaan. Het is niet zozeer een vraag, maar meer een parallel die ik wil trekken. De partij waar Pim lid van was, D66, is opgericht in 1966, ik weet niet of je er iets van weet, op basis van twijfel en doen we het eigenlijk wel goed en we gaan maar eens een beetje peilen of onze ideeën in de maatschappij hou vast vinden. En dat is eigenlijk een hele mooie manier om een beweging te starten, denk ik. Juist die twijfel heel openlijk laten zien. En dat doe jij heel mooi. Ja.
Dus als ik je een soort historisch advies, en ik ben nog even oud als jij, dus ik weet het ook allemaal niet, mee mag geven. Je doet ook je best. Ik doe ook mijn best. Ja. En ik weet een beetje van D66, want daar ben ik zelf ook bij. Dan zou het zijn, blijf vooral openlijk twijfelen. En blijf niet jezelf groter maken dan je bent. Precies. Want juist die openheid en die twijfel is volgens mij een enorm grote kracht. En ook iets waar zeker in deze tijd, net als 50 jaar geleden, heel erg behoefte aan is. Ja. Dat wil ik je even meegeven. Het maakt je menselijk. I agree. Heel veel D66'ers in de zalen overigens. Ik heb D66! We hebben het over D66 in 1966 overigens, toch? Ja, oké. Okay. Ik wil iemand anders nog, meneer. Ja, ja, maar ik wilde een vraag had ik eigenlijk. Ik had liever gehad dat je een aantal bereikbare doelen voor ons had opgenoemd. Wat je wil bereiken met je beweging. Want dat gepraat over het vrijgeven van die dossiers, joh. Geen enkel land doet dat. Dus Nederland gaat het ook niet doen. Maar er zijn in Suriname zijn er wel dossiers. En we weten allemaal, het GLIS-kantoor is hartstikke dicht. We weten nog steeds niet wie alle papieren, concessies heeft voor de mijnen. Noem maar op. Zo te doen. Gewoon een of andere slimme jongen van je hackers neerzetten die boel opengooien. Waarom niet? We hebben Panama Papers, maar we hebben ook Suriname Papers. Want als we gaan wachten totdat jij daar op een plusje zit, dan wordt het weer uit onderhandeld. Een regering vorm je niet alleen, die onderhandel je uit. Ja? Ten eerste, ik wou heel graag ook over streven, doelen en alles praten. Maar de organisatie wou specifiek een persoonlijk verhaal. Dus bij deze mijn excuses daarvoor. Sorry. Maar daarnaast inderdaad, kijk, de hackers die ik ken, ik weet niet, misschien moet jij mij in contact brengen met een paar. Want het enige wat ze doen is hoe noem je het? Gov.sr, DNA.sr downbrengen. Maar ik heb nog nooit enkele files gekregen, hoor. Het is altijd een beetje via, nee, ik mag niet jokken. Soms komen mensen wel met allerlei spannende dingen en dan deleten ze hun accounts van hier, kijk wat je ermee doet. Maar dan moet iemand maar net zeggen van, hey, ik vertrouw jou, kijk wat je ermee doet. Ik heb geen team van mensen die dat zo daadwerkelijk kunnen doen. En inderdaad, ik vorm geen regering alleen, het gaat niet om mij. En inderdaad, GLIS is een... Sorry, taalgebruik. GLIS is een probleem. Ik ben een jongere. Ik heb neven en nichten. Om hun doe ik dit ook. Weet je, want wanneer hun grond gaan aanvragen, en dan vragen ze grond aan en dan komen ze, ja, ga je even kijken waar vrij grond is. En dan vinden ze het en dan dient die het in en dan bellen die mensen van GLIS hun vrienden, hé, daar is de grond. En dan ga je daar, over 2 weken hoor je, ja, het is bezet. En andere mensen wachten 7 jaar, andere mensen wachten 10 jaar, andere mensen krijgen het nooit. En de mensen die gelieerd zijn, die krijgen gewoon rustig 40, 60, 70.000 hectare. Het is een probleem. Ik erken het. Maar op dit moment, persoonlijk, ben ik niet in de positie om daar iets aan te doen. I want to. Oké. Het kan. Ik heb een probleem. Ja, jij hebt al je hectare. Ja, maar moet... Nee, man, luister. Nee, papa. Papa, ik moet met jou praten dan. Daarom zeg ik, papa, mijn familie is van Berlijn, ja. En wij kunnen geen grond krijgen. Ja, mijn nicht vraagt al jaren. We kunnen dus. Misschien moet ik jou bellen, want dan ken jij de juiste mensen. Want, anego. Oké, goed. Ik heb nog 3 vragen. Ik geef nog 3 mensen die heel snel waren. Ja, ik heb u gezien, mevrouw. Ik kom zo bij u. Ik begin hier. Ze zijn ook een gezellige vrouw, hè? Ja. Hi, ik ben Jorian. D66 als het relevant is, maar Pim de Kuijerkamp van de zaal. Hoi D66. Hallo. Ik heb 2 vragen. 1 aan de zaal en 1 aan mevrouw Neus. Eerst, dat had je misschien niet helemaal meegekregen, of, je noemde een deel, maar ik wil het hebben over de excuses van de regering en dergelijke. Er is, naar mijn gevoel in ieder geval, wel een steeds groter worden anti-zwart racisme beweging in Nederland. Er gebeuren steeds meer dingen. Er is een initiatief voor het Slavernijmuseum in Amsterdam. Het boek van Anousa Zoumé was vorig jaar een bestseller. Hallo witte mensen. En nog heel veel andere initiatieven. Volgens mij, voordat er politiek draagvlak is, moet er vooral vanuit de Nederlandse maatschappij nog veel meer erkenning zijn van het koloniaal verleden.
Volgens mij moet daar nog heel veel gebeuren. En ik vroeg me af hoe jij dat ziet en hoe jij denkt dat we dat nog meer kunnen... hoe we nog meer kunnen zorgen dat de willekeurige Nederlander meer weet over het koloniaal verleden. Geschiedenisles. Ja, want dat is wel wat er gebeurt. In Amsterdam wordt steeds meer slavernijverleden lessen gegeven ook. Dat wordt steeds meer gedaan. Maar laten we heel eerlijk zijn. Het educatiemateriaal wat ik gezien heb is lang niet altijd objectief. Dus daar zit al een probleem. Dus hoe kunnen we nou de willekeurige Nederlander die niet meer op school zit... en niet zich daarin verdiept bereiken om te zorgen dat ze meer hierover leren en meer over kennen... Dat is één vraag. Nee, we doen... Ja, oké. Okay. Nou. Eerste antwoord hierop. Antwoord, jongens, dialoog. Laten we het een beetje scherp houden. Gewoon. Dialoog. Als ik kijk naar de zaal, zie ik een heel gemengd publiek. Dus dat wil zeggen dat verschillende mensen geïnteresseerd zijn erin. En jullie zijn, oké, los van misschien de enkele, maar ik neem aan dat je... Want je sprak over Amsterdam. Dialoog, burgerparticipatie. De enige manier waarop jij iemand anders gaat kunnen begrijpen is middels van gesprekken. En ik geloof ook niet dat het morgen opgelost gaat zijn. Maar lange termijn gesprekken, wederzijds begrip, wederzijds respect. Dat zijn de dingen. Maar je moet tenminste ervoor openstaan. Je moet tenminste die fundering ervoor creëren. Je moet tenminste proberen. Je kan niet langer doen alsof het niet bestaat of alsof het er niet is. Dat is mijn mening. Persoonlijk. Ja. Mijn hele korte vraag aan de zaal overigens was, omdat ik merk dat het lijkt wel twee groepen zijn in de zaal, dat iedereen voor het feest blijft en daar die dialoog op zoekt en met elkaar praat. Precies. Party. Niet te veel drinken alleen, niet te veel gin tonics vanavond. Oké, of juist heel veel. Ja, nee, ik ga eerst even naar deze mevrouw. U had een vraag, ja. Ik wil je ten eerste bedanken dat je er bent. Ik heb je wat beter leren kennen. Ik ken je eigenlijk helemaal niet. Ik volg je ook niet. Ik vond je heel sympathiek en de passie spat er vanaf. Ook onervaren spat er vanaf. Agreed. Vind het mooi dat je dat ook gewoon laat zien. Ik kwam natuurlijk om te horen, wat zijn je plannen? Ik hoor net dat je daarover niet kon praten. Vind ik wel een beetje jammer, want daarvoor kwam ik. Ik vroeg volg me mijn af. Facebookpagina, alle plannen komen daar. Oké, want ik wil dan toch dit vragen. Stel je voor, want je bent wel ermee bezig. Uh-huh. Het is nu 2020 en je mag gedeeltelijk meedoen. Weet je? Wat bedoelt u gedeeltelijk? Dat je dus toch genoeg stemmen krijgt om een beetje mee te doen in de regering. Nou, het is nog niet duidelijk of ik mee mag doen, hè? Nee, maar dat zeg ik nu. Stel je voor dat dat zo is. Het is nu 2020, je hebt een partij, je mag mee gaan doen. Mm-hmm. Gedeeltelijk of hoe dan ook. Wat zijn jouw eerste stappen? Wat wil je eigenlijk bereiken? Want ik heb je horen zeggen bijvoorbeeld van die man met dat bordje weg, Bouta. Curtis of X, ja? Ja, precies. Dat je dacht van, oh, meerdere mensen denken zo erover. Ik dacht dat je zou uitweiden, maar hoe denk je erover? Wat is het nou precies dat jou zo erg stoort? Ja, wat snap je? Weet je, wat zou je eerste stap zijn dan? Nou, ondanks dat je niet te veel mag zeggen omdat je nog geen partij bent. Doe maar alsof wij... Mag ik erop ingaan? Ja. Ja? Ja. Twee opties. Als we te weinig zetels halen en we gaan de oppositie in, then we're gonna give them hell. Er zijn ontzettend veel klatrapporten, heel veel malversaties geweest, naschoolse opvang, Carifesta. Een en al, weet je? Dus de huidige oppositie doet daar niks aan, omdat ze boter op hun kop hebben. Dus wij gaan dan de term oppositie weer waardig maken. En mochten we wel in een regering komen, dan hebben we verschillende plannen. Eén, het allereerst is al die gestolen gelden terughalen. En naar mijn inziens is dat niet onmogelijk, maar dat gebeurt nu op dit moment ook in Brazilië. Het gebeurt in andere landen. Europa is er vol van, weet je. Dus die 3 miljard die gestolen is tussen 2011 en 2017 is van ons. Die 760 miljoen die gestolen is tussen 2006 en 2010 is ook van ons. En wij zijn er klaar mee dat een klein groepje wordt gefaciliteerd en het volk het mag bekijken. Gelijke kansen, gelijkwaardigheid, investeringen op basis van educatie. Hoe noem je het? Sorry, ik raak helemaal verhit. Ik word boos, sorry. Nee, maar in ieder geval, kijk, er zijn dingen als het achterland. Het achterland heeft nooit dezelfde kansen gehad. Ieder 5 jaar komt iemand, ja, het achterland verdient dit, het achterland verdient dat, maar zodra ze daar zitten, doen ze niks. Educatie, gezondheidszorg, investeringsmogelijkheden, het optimaliseren van productiemogelijkheden. Bepaalde contracten moeten gewoon ontbonden worden van bijvoorbeeld Newmont, Rosebel, waar die niet eens inkomensbelasting betalen.
Weet je, er zit ontzettend veel mis in Suriname. Maar ik geloof dat het allergrootste probleem wat we nu hebben is het gebrek aan controle. En ik weet dat Nederland het land van Big Brother is, we watching you. We willen niet zo ver gaan, maar we geloven wel in de middenweg. En voornamelijk controle op de overheid. Want daar wordt het meest gestolen. En als mensen daar zich rijk kwamen, dan straalt het door ook naar de samenleving. En wij vinden dat mensen niet in de overheid moeten komen. Oké, laatste vraag. Sorry. Ook mijn dank dat je hier was. En fantastisch hoe je spreekt. Ik sluit me helemaal aan bij dat het heel goed is om te zien dat je vanuit jezelf vertelt. Prettig. Ik wil ook vragen, wat waren je drie belangrijkste dingen die je bereikt wil hebben over 5 jaar? Die vraag is nu ongeveer beantwoord. Misschien wel meer. Jij staat echt in verbinding met de jonge mensen in jouw eigen land. En denk ook met de jonge mensen hier. Wat zijn de drie dingen die jij mee wilt geven aan jonge mensen die net als jij denken, en nu is het gewoon godverdomme afgelopen en we gaan het anders doen. Wat is jouw tip aan hun? Show them motherfuckers what you got, baby. Hoe doe je dat? Maar hoe? Het is makkelijk gezegd, maar hoe? Wat zijn de concrete tips? Mama, denk je echt dat ik alle antwoorden heb? Ja, ik hoop het. Nee, doen. Gewoon doen. Volg je gevoel. Wanneer je misgaat, want geloof me, Surinamers zijn genadeloos. Dan melden ze van dit is niet de manier en dan schaaf je bij. Ik neem aan dat mensen in Nederland nog kritischer zijn. Dus dan zullen jullie ook zeggen van dit is niet de kant. Maar volg je gevoel, volg je hart. Luister naar voornamelijk de jongere mensen. Wat leeft in jou, leeft ook in hun. En just try. Probeer. Want ik weet ook niet of het me gaat lukken. Ik ben hier maar aan het, I'm winging it as I go along. Ik probeer. En als het lukt, lukt het. En als het niet lukt, dan hoop ik tenminste iemand in ergens een generatie geïnspireerd te hebben die het dan de fakkel overneemt, weet je? Oké. Ja. Lieve mensen, ik snap dat er nog heel veel vragen zijn, maar we moeten echt door. Het is helaas zo. Het is wel zo dat... Nou ja, sorry. Meneer Venlo, ik beantwoord uw vraag zo. Ja, volgens mij valt dat wel mee. Nee, luister, kijk. Het is nu... Ja, ik begrijp het. Alleen het is 9:55. We zouden om 9:45 klaar zijn. En we moeten nog een... Ik begrijp dat het echt... Er zijn duizenden vragen. Nee. Ik babbel je zo meteen met jullie. Ja. Ik ken jou. Ik babbel zo met jou. Ze is hier straks. Ze is hier straks gewoon. Er is een feestje. Dus we kunnen met z'n allen aan de bar napraten. Is ook veel leuker dan in dit warme zaaltje. Laten we eerlijk zijn. Dus zo gaan we het gewoon doen. Ik wil voor nu heel graag een heel groot applaus voor Marcia Neus. Gaan we naar het laatste gedeelte van deze avond. Ik voel me helemaal zenuwachtig. Ja? Wanneer ik helemaal binnenkom. Oké, goed. Dit is een beetje een soort, ik heb dit ook nog nooit gedaan, maar ik ga dus een soort, we gaan een awardceremonie doen en er staat ook een tekst die ik ga voorlezen. Goed, vanavond eert de Pim de Kuijer Stichting voor het derde jaar een Amsterdamse voorvechter van mensenrechten om vol positieve energie aandacht te vragen voor mensenrechten en de bescherming daarvan. De stichting gelooft in de talenten van mensen en in degenen die iets betekenen voor anderen of betekenis geven aan de wereld om hen heen. Pim stond onder vrienden bekend als paradijsvogel. Niet alleen vanwege zijn kleurrijke karakter, maar ook vanwege zijn uniekheid en veelzijdigheid. De paradijsvogel werd dan ook het uitgangspunt voor beeldhouwster Elselien de Graaf voor het ontwerp van de Pim de Kuijer penning. Elselien maakte in haar werk veel gebruik van het thema metamorfose. Dit zien we ook terug in de penning waar een metamorfose van een mensfiguur en een paradijsvogel in te zien is. De jury bestond uit ambassadeurs van de stichting, te weten Wouter Dol, Petra Stine en Emine Boskort. Waarvoor heel veel dank. Voor de uitreiking van de penning geven we graag het woord aan Emine. Waar is ze? Ah, daar is ze. Applaus voor Emine. Goedenavond allemaal. Nou,
ben zeer trots dat ik namens de jury de winnaar van dit jaar mag aankondigen. Maar dat doe ik natuurlijk niet zonder enige inleiding. Het benadrukken en vieren van het belang van democratie, mensenrechten en diversiteit, met Pim in herinnering, geeft alle ruimte voor kunst en expressie. De jury heeft dit jaar gekozen uit kandidaten voor de prijs die kunst en creativiteit inzetten om onze ogen te openen en sociale verandering teweeg te brengen. Er is een voorselectie geweest. Wij hadden 10 kandidaten in de voorselectie. En daaruit is gekozen voor de volgende 3 kandidaten. En het is misschien mooi. Zijn de kandidaten alle 3 aanwezig vandaag? Hm? Oké, okay. Goed. Nee, dan vraag ik de andere kandidaten niet om op te staan. Maar goed, wij hebben dus de volgende 3 kandidaten. Saskia Stoltz. Dus als je aanwezig bent in de zaal, dan weet je misschien dat je het bent. Tami Schweigler en Yahmani Blakman. Saskia wil met haar kunst ogen openen, grenzen opzoeken en debat uitlokken in de strijd voor een betere wereld. In een wereld waarin grenzen vervagen, waarin problemen aan de andere kant van de wereld ook hier hun weerslag hebben, gelooft zij in inclusie. Tami brengt als sociaal ondernemer door middel van co-creatie individuen, organisaties, bedrijven en aandeelhouders bij elkaar om samen te werken aan een betekenisvolle, duurzame, sociale veranderingen, mede vanuit de samenleving. Ze brengen getalenteerde nieuwkomers in contact met de lokale creatieve industrie en samen maken ze eigentijds design, bijvoorbeeld van gebruikte reddingsvesten, achtergelaten reddingsvesten van vluchtelingen. En daar maken ze nieuwe gebruiksvoorwerpen van. Als laatste Yahmani. Zij zag dat veel mensen in Zuidoost zich niet aangesproken voelen door de witte en het westerse beeld van theater. Als theatermaker probeert zij dat beeld te veranderen door stukken te maken waarin mensen in Zuidoost zich kunnen herkennen. Om een brug te slaan en de kunsten in Zuidoost te stimuleren, is Yahmani er nu terug om als docent bij het Bijlmer Park Theater te werken. Ze draagt hiermee niet alleen bij aan de diversificatie van het theater, maar ook aan de empowerment van een jonge generatie die leert hun verhaal over te brengen op de rest van de wereld en op de rest van de stad natuurlijk. Ta-da-da-da. De Pim de Kuijer-penning wordt dit jaar uitgereikt aan een kunstenaar die met haar werk confronteert en uitdaagt tot discussie. Ze maakt kunstzinnige, humoristische, confronterende en zelfs provocerende campagnes voor organisaties als Amnesty International, HIVOS en Movies That Matter. Daarnaast brengt zij door artistieke interventies in de openbare ruimte sociaal-maatschappelijke issues onder de aandacht. Haar werk maakt persoonlijke verhalen zichtbaar via kunst en zorgt dat mensen wel kijken en geraakt worden door de verhalen. De jury, dus ik praat nu ook namens Wouter Tol en Petra Stine, herkent het belang en de kracht van verhalen vertellen. Op een mooie en indringende manier vertelt zij verhalen die je bijblijven en die aanzetten tot nadenken, tot een gesprek en actie op belangrijke terreinen als mensenrechten. Deze kunstenaar is Saskia Stoltz. Oké, voordat we overgaan tot de officiële overhandiging van de penning, zien we een filmpje van 1,5 minuut over het werk van Saskia. Dankjewel.
Zo. Wil je zelf iets zeggen? Ja, dankjewel. Ja. Ja. Werkt hij? Nee, hij staat niet aan. Hallo. Mag ook mijne? Ja. Ja, is goed. Ja, dankjewel. Ja, steun in de rug. Zeker. Als ik het filmpje weer zie, dan denk ik inderdaad best wel toffe projecten. Krijgen altijd veel aandacht. Worden positief ontvangen. En toch heb ik na elk project weer een enorm gevoel van onzekerheid. Waar slaat dit op? Waarom doe ik dit? Wat bereik ik hiermee? Is er iemand die ik hiermee verander? Ik vond het verhaal van Masha net ontzettend herkenbaar over de onverschilligheid in Nederland. Mensen lopen langs je heen, centraal station of überhaupt overal. Mensen sluiten het liefst hun ogen. En er is nog zo ontzettend veel aan de hand. Het is zo dat er elke week in Nederland een kindje overlijdt aan de gevolgen van mishandeling. Dat is waanzinnig. Elke week. En ik zeg het nu, en vorige week was het zo, en volgende week is het weer zo. Elke dag worden 8000 kinderen, meisjes, wereldwijd besneden. 8000 per dag. Dat zijn er op dit moment een paar honderd. Het zijn zulke gruwelijke feiten waar nu niemand zin in heeft, want jullie willen allemaal naar een feestje. Ik ga het ook kort houden, echt. En dan komt straks ook nog heus iets positiefs. Maar het zijn onderwerpen waarvan ik echt denk, we mogen daar echt onze ogen niet voor sluiten. Het is zo belangrijk om te weten wat er speelt. En daarom vond ik het verhaal net zo ontzettend. Ja, ik snap helemaal wat je bedoelt. En het is zo moeilijk om een vorm te vinden om die verhalen over te brengen, omdat mensen zitten daar niet op te wachten. Heel vaak krijg ik een reactie, ja, dat is inderdaad heel erg. Maar ja, je kan je niet overal druk om maken. Nou, dat kan dus wel. Je kunt je wel overal druk om maken. Je moet alleen een keuze maken waar je iets mee doet en waar je niet iets mee doet. En wat ik eigenlijk heel erg probeer met mijn werk is op een bepaalde manier het publiek ook een beetje te bedonderen door eerst iets heel moois te maken. Iets wat eruit ziet als een feestje op het Museumplein met witte vlaggetjes en mensen komen dichterbij. En dan blijken het ineens kindershirtjes te zijn van overleden kinderen. Of schattige miniatuurpoppetjes. En je pakt hem op, heb je ineens een miniatuurvluchteling in je hand. Dat was misschien wel helemaal niet de bedoeling. Maar het maakt toch dat je over een grens gaat en dat mensen verder kijken dan ze eigenlijk van plan waren. En toen dacht ik, als je toch aan bewustwording wil werken, misschien moeten we een keertje gaan samenwerken. Hè? Een leuke street art actie. Omdat een humaner collectief wereldbeeld zal sowieso voor solidariteit zorgen. En dat is waar, denk ik, Nederland echt heel erg veel behoefte aan heeft. We hebben denk ik heel lang in een verzorgingsstaat geleefd waarin we gewend waren dat alle sociale problemen toch wel door de overheid opgelost zouden worden. Wellicht zijn we ook een beetje verleerd om zelf na te denken over problemen. En de openbare ruimte is natuurlijk de ultieme plek om met elkaar daarover te debatteren en om de dialoog aan te gaan. En daarom dacht ik ook aan je, van als je toch die dialoog wil opstarten, doe het dan op straat. En doe het onverwacht, met een interventie. En laat iedereen mee praten, omdat hier zitten we in de balie met toch wel mensen die het redelijk met elkaar eens zijn. En dat is jammer, want het zou zo goed zijn om het gesprek te voeren met mensen die het niet met je eens zijn. En die zijn hier niet. Leuk dat jullie er zijn, hoor. Zo bedoel ik het niet. Maar je merkt dat de gesprekken op straat vaak alle kanten op vliegen en daar heb je heel veel aan. Dus ontzettend bedankt hiervoor, want ik voel me heel erg gesteund. En ik heb net begrepen dat de boodschap er net zo belangrijk is als de boodschap. Dus ik zou ook nog even over mijn leven vertellen. Nee hoor. Nee, lekker naar een feestje. Dankjewel. Ja. Heel erg bedankt. Applaus. Oké, nou, dan lopen we nu naar het einde. Of zijn we eigenlijk bijna bij het einde aangekomen. Maarten, kom jij er nog even bij? Hier is Maarten GM. Ja, wat wil je? Wat wil je? Die heb ik niet. Dank wil ik even heel kort zeggen aan Sarah zelf. Heer.
Ik ga niet lang praten. Ik wil alleen ook bedanken dat jullie hier allemaal zijn. Want zonder jullie kon dit natuurlijk helemaal niet gebeuren. En om jullie te bedanken hebben we ook een feestje georganiseerd. Zometeen is er een jazzband, Fra Fra Sound. Die gaan echt een heel tof optreden geven in de foyer daar. Dus ga er vooral heen. En voordat je naar buiten rent om met allemaal mensen te praten die je nog helemaal niet kent en die andere ideeën hebben. En daarmee in dialoog te gaan. Ga ook met elkaar in dialoog. En als je vriend wil worden van de stichting, kan ook. €50. Hartstikke leuk cadeau. Mocht je nog verlegen zitten, een leuk verjaardag cadeau. Goede tip. En dan kan je naar de lezing en dan kun je ook aanschuiven bij het diner met de spreker voorafgaand. Voor nu dank en tot de volgende keer.